can see you in the morning when you go to school. Don't forget your book, I know you've got to learn the golden rule. The teacher tells you stop your playing, get on with your work. Nou, als je boer wil worden of dan zo. Dan kun je hier komen. Ja. Ja, vroeger. Ja, vroeger. En dan kun je dat dingen leren. Ja, jullie willen geen boer in worden? Nee. Nou. We hebben in 2000, 13 jaar geleden, een oude school gekocht hier in Metselaar. We zitten in deze school met een ontwerpbureau. Ik ben nog een meubelontwerper, interieurontwerper en mijn man is interieurbouwer. En een vleugel van de school hebben we omgebouwd tot B&B, omdat we ooit dachten dat we showrooms nodig hadden. Die we aan de mensen konden laten zien, aan onze klanten, wat ons ontwerpbureau inhoudt. En toen hebben we destijds gezegd, mocht het zo zijn dat we een van die kamers kunnen verhuren, dan zou het hartstikke mooi zijn. En intussen is het eigenlijk een eigen bedrijf geworden. Ja, je voelt het soms wel dat het een school is, maar dan ook weer niet omdat er allemaal van die leuke dingen staan die niet in de school zijn. Het leuke van een school kopen is natuurlijk dat zo'n gebouw voor die tijd functies heeft per ruimte. En de ruimte hier achter mij was het praktijklokaal. Daar kregen de jongens van de landbouwschool les in mechanica, noemden zij het zelf. Dus ze reden trekkers naar binnen en ze gingen banden verwisselen en dat soort dingen. Wij hebben in dat hele grote lokaal vier wanden geplaatst, waardoor er vijf ruimtes ontstonden. En die vijf ruimtes zijn de vijf bed- en breakfastkamers geworden. Het ziet er heel mooi uit allemaal. Ja. Leuke appartementen. Ja. Ja. Vrolijk. Ja, veel vrolijkheid. Als ze vragen wat kan je in Metselaar, dan zeg ik altijd je kan hier niet zoveel, maar je hoeft hier ook niet zoveel. En het is dan ook direct ons best verkochte arrangement, ons arrangement voor niks. Lekker komen, onthaasten, genieten van een prachtige omgeving, maar eigenlijk gewoon niks doen.